Ochtend uit de B-categorie tot en met 16 jaar. En de groep van de Swentigol Sittard. Een groep onder leiding van Danielle Stok. En de groep die zij gaan uitbeelden is een groep die heel vaak voorkomt in de jazzdanswereld. Safri Duo. En het lied wat ze gaan doen heet Amazonas.